Vastelovend samen, het is weer de 11e van de 11e en we staan traditiegetrouw op het Münsterplein in Remun. Hier gaat het dadelijk gebeuren. Dat doen ze met 11 kanonschuit. Ja, en aansluitend hiervan gaan we naar het Kloosterwandplein en daar zien natuurlijk heel veel Limburgse artiesten. En dan zien alle vastelovensverenigingen in de Remun wakker en dan gaat het feestje echt beginnen. Ja, het weer is goed, hè. En ik heb begrepen, de Maastricht is het net zo goed en in Kullen ook. En de programma's zijn ook even goed. Dus we gaan stiekem hopen dat Remun zich ook heel langzaam op de vastelovenskalender zit. Als het gaat om het openen van de 11e van de 11e. Het is natuurlijk een doordeweekse dag. En we moeten ook afwachten bij hem zich door de vrijheid genomen om je de baas te vragen. Mogelijk is het een dag trouwt, want ik wil graag de vastelovend met openen. Ja, dit is onze 26e Wienkoningin. Dit jaar uitgeroepen, dus even ooit een keer met begonnen. Ton, wie is toen nog de muts leeps, hè? Wie de werkmuis als voorzitter. Dat is dus ongeveer 26 jaar geleden. Toen hebben we dat in gang gezet. En dit is het wat we toen hebben begonnen, de 26e. En ook de Wienboer is de 26e. Dus toen wisten we wie het vastelovend gaat. We hebben de speel toen dat hij het ook midden op de rails gezet in het veld. En daar is dit nog steeds een ding. En de vrouw die weer elk jaar, denk ik jonger, maar dat ligt eraan dat ik elk jaar eier weer. Ja, en Schoender. Het is zo dat dadelijk om 11 minuten op 11 ook in Maastricht de vastelovend geopend werd. En ik zeg dat speciaal niet zozeer de Limburgse, het duidt er wel op of dat het de Limburgse is. Maar ik vind het eigenlijk een beetje jammer dat het eigenlijk te zeer op de commercie aan het overslaan is. En dat het eigenlijk bijna een Maastrichtse aangelegenheid is. Niet echt daar kritiek op wil geven, maar als ze dat dadelijk een beetje moest fungeren als achtergrondfiguurtje of als gerdien aan het podium, dan zeg ik, ja jongens, is dat wel de juiste weg. Vorige aandacht voor de 11 shirt voor de vastelovend in Remun. Alsjeblieft. Jongens, terug! Echt de hagel in het ding! Maak u aan de kant! Het zijn gezien. Vanmorgen en vannacht was dat eigenlijk niet voorzien. En dat zei al genoeg. We hebben een goed seizoen voor de boeg. Het gaat langer seizoen dan vorig jaar. En zo wie het nu uitziet, werd het een schoon seizoen. En de start is al goed. Dus het gaat goed. Het gaat echt goed komen. Gaat bijzonder dit jaar in de mars van de Stadsvastelovensvereniging? Ieder jaar. Ieder jaar anders. Ieder jaar meer bijzonder, anders bijzonder. Ieder jaar uniek. Dus laat ik verrassen voor het nieuwe seizoen wat er komen gaat in Remun.